Dit is kalfsvlees met kaas. Met kaas? Met kaas. Zo staat het omschreven in het kookboek. Toen nog een beetje dik, hè? Het is nog een beetje te dik. Zo. Denk je dat hij goed is? Ik vind hem prima. Ja? Ik zet hem uit. En dan gaan we dan de kaas doorheen doen. En wat doe je daar? Of moet je naar hier komen, de kaas? Oh, de kaas kan wel naar hier komen. Wil jij de kaas in? Dan pak ik die in. Ja. Ligt ook... Nog een lepel? Nee, lepel hoeft niet. Verder nog iets? Ja, er ligt nog een pakje kaas. Die... Ja. Speciaal om te grilleren. De gratineer, sorry. Kan die open, die zak? Ja. Dat roeren we dan door de roeg heen. Dit? Moet er ook zo? Ja. Een gedeelte of? Een gedeelte. Een speciale smaak, denk ik, hè? Ja. Zo, even? Dus prima. Ah, dat is Deense mozzarella. Ja. En Deense emmentaler. Ik dacht... Als we een Zweeds gerecht maken, dan kunnen we er ook nog een beetje Deens kaas bij doen. Hebben we toch een beetje Scandinavisch gerecht. Ja, ja, ja. Zo, dit is goed. Dan kunnen we de schnitzels gewoon in de glazenbak doen en in de oven zetten. Ja. Het valt niet over mijn kabel? Nee. Als ik het nou eens... Kunnen we het hier op de rand zetten? Ja. Dit kan allemaal weg, hè? Ja. Welke bak? Kies er maar één uit. Nee, dat is groen. Ja. De schotel een beetje inzetten. Mm-hmm. Dan ga je daar de schnitzels in leggen. Daar leg ik de schnitzels in. Een lekker bruin gebakken, hè? Ja, die zien er goed uit. En dat is echt door het afblussen ook, hoor. Door dat water erbij. Mm-hmm. Dat ziet er lekker uit, dit. De kaas, lekker braderig, hè? Ja. Misschien een beetje veel saus, ik zal niet alles gebruiken. Zo. En dit zetten we dan in de oven. Hoeft daar verder geen vocht zo bij? Nee hoor. Oh. Nee. Je zou er nog kaas overheen kunnen strooien om een beetje een laagje te krijgen, maar dat is niet echt noodzakelijk. Niet noodzakelijk. Het gaat dan voor 20 minuutjes de oven in. Ja? En dan moeten we zelf bijhouden? Of heb je een kookwekker? Of hoe doe je dat? Ik hou dat zelf bij. Van hieruit zie ik de klok. Dan zie ik precies wanneer we 20 minuten verder zijn. En in die 20 minuten kunnen we de tomaten klaarmaken. Prima.